De bus- en treinvervoerders veroorje van Joertal haar tjenstregeling. Passagiers moeten dus weer goed opletten voordat ze de deur uitgaan. Nou, de dienstregelingswijziging betekent dat alle vertrek- en aankomsttijden kunnen wijzigen. Er kunnen lijnen bijkomen, dus uitbreidingen plaatsvinden. Het kan ook zo zijn dat er lijnen samengevoegd worden tot één lijn. Of dat er bijvoorbeeld andere routes worden gereden. Bij de NS komt er bij gelijk een trein bij tussen Meppel en Ljouwert. Alle uren rond 8 uur de jongs is er een extra reismogelijkheid. Ik voor de inwoners van Noord-Eerst-Friesland komen er meer opties. In het noordoosten van Friesland rijden wij met de opstapper. Dat is een belbus die je van tevoren dient te reserveren. Nou, en daar gaan wij een uitbreiding doen met 5 nieuwe vaste routes. Wat betekent dat bijvoorbeeld reizigers uit Metslawier, die voorheen alleen naar Dokkum konden rijden, nu ook naar Wierum en Anjum kunnen reizen. Het gaat eerst om een proef van een jaar. Mogelijk wordt het project met de opstappers daarna uitbreiden naar orengebieden.